Alle band weer naar Squanta. Wat wie het een prachtige mannen. Het ging best wel vlot voorbij. Maar ik had er wel echt van genoten. Ik vond het best wel een beetje spannend. Ik dacht ik wat tocht. Ik kreeg van de kop moest toch een beetje kriebels. Maar ja, zoene kriebels. Heel wat boeken door de hand gesigneerd. Ik ben tevreden. En nou aansen echt langs de Squam. Want daar heb ik heel veel zin in. Ja, jongens, en dat lijkt wel een beetje. Dan krijg ik nou die cadeautjes. Else die had al wat. Maar Joet is bijzonder. En dan een mooi blomkaart. En wat voor Jan Hinnekomt. En nou ja, een van de allerleukste vind ik toch echt wel dit. Check dit. Chocolaatjes bij de boekenkaft erop. Vet cool. Ja. Nou, wie gaat alles weer aan kant, alles weer op, red. En nou hebben we hem bij. Maar dat is net zo slim. Die had van de morgen droeg houden, dus daar ben ik al heel wies mee. Ja, ik zit weer in de auto. Ik zil op naar de omroep, want ik kom daar aan op de radio. Dus we eens even vertellen hoe het boek op de radio. Op naar Johan Terpstra.